Dagelijks gebeuren overal in Nederland ongelukken. Achter ieder ongeluk gaan verhalen schuil. Verhalen van mensen die elkaar veelal niet kenden, maar door een noodlottige confrontatie opeens veel met elkaar te maken kregen. De ongelukken zijn waar gebeurd, zorgvuldig gereconstrueerd en de betrokkenen hebben zo mogelijk meegewerkt aan de reconstructie. Vooral om anderen te laten zien hoe een heleboel leed voorkomen had kunnen worden. Ik heb dorst en ja, ik wil dansen. Ik kom zo, ik leen even het geld uit de kassa. Jezus, wat is er? Oh, weer een aanslag. Ze is wel gek geworden. Zaterdagavond. Sandra Wouters en Manouk de Rijk hadden een afspraak voor een avondje stap in Tilburg. Maar die avond begon slecht toen Manouk erachter kwam dat haar vriend Sven, eigenaar van een fitnessclub, daar vreemd ging. Zaterdagavond naar de Filistijnen. Wat er verder gebeurt ziet u in deze aflevering van 12 steden, 13 ongelukken. Waarin u bovendien kennis maakt met Frans en Jacob Hegener. De een is een succesvol zakenman in computers en de ander heeft een biologische boerderij in Frankrijk. Vroeg? Ik heb lang slapen. Zijn die jongens heen? Naar huis. Oh. Mogen wij nu ook naar huis? Nee, wij gaan ontbijten. Oh. Waar staat de auto? Well, I woke up this morning. You were on my mind. I said... Dit is Radio 1. 7:58. U luistert naar Hier en Nu. We gaan voor de situatie op de Nederlandse wegen naar Driebergen. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Het wordt intussen behoorlijk druk. Het viel dus op de A1, Amersfoort Amsterdam. Moet je eens even kijken, joh. Wat een no-no's. Ik val zo meteen om, hè? Neem nu nog zo'n pilletje. Nee, ben je gek, joh. Dat kan er niet aan. Jezus, wat een nacht. Hé, heb jij nou nog gezoend met die Bert? Nee, hij wou wel. Wat een ellende. Ah, Leo is toch lachen. Kan je het zien? Hé, hey, zou ik hem toch even bellen? Nu. Nou, Sven, kijk of hij er is. Ah, oh, nee, joh, gelul. Je blijft toch ook zo vaak weg zonder iets te zeggen? Ja, om door te zakken met vrienden. Om door te zakken met vrienden, ja. Ik hak die van Sven eraf. Net als die Amerikaanse, weet je, Loretta... Nee, Lorena Bobbitt. Oh, long live Lorena Bobbitt. Thank you.
Zo, dames. Een hele goede morgen. Wat mag het zijn? Koffie, thee? Doet u mij maar een kopje koffie. Doet u mij maar thee. En welk kamernummer kan ik noteren? 172. Kunt u noteren. Dat was het. U kunt nu gaan. Eikel. Het zijn allemaal eikels. Hoe moet het verder? Hoe moet ik nou verder? Hij was nog zo jong. Kan dat nou allemaal opeens? We zouden nog zoveel dingen doen. Volgende week zouden we naar Egypte gaan. Hoe moet ik nou verder? Hoe moet het nou? Ik weet het niet. Ik ben wel blij dat je er bent. Wat zie je eruit? Heb je de hele nacht doorgereden? Ben je moe? Nou, dat gaat wel. We waren bang dat we je helemaal niet konden bereiken. Je moet dat toch telefoon nemen. Het is zo'n gedoe. Het is zo onhandig. Zo'n telegram en dan die Franse PTT. Ik was zelfs bang dat je helemaal niet zou komen. Nou, maar hoe kan je daar nou denken? Natuurlijk kom ik. Ja, nou ja, ik weet niet. Hallo, dit zijn Sven. En Manouk. Wij zijn er even niet, maar u kunt na de piep een boodschap achterlaten. En antwoordapparaat. Zit hij nou nog steeds bij dat wijf? We zijn net pas opgestaan. De hele boel staat een beetje op zijn kop. Als je broer niet was geweest, zou ik niet weten hoe ik gisteren overleefd zou hebben. Is Frans meteen gekomen? Vrijwel meteen, ja. Hij woont in de buurt, hè? Nou ja, dan zal alles wel geregeld zijn. Ja hoor, hij heeft het geweldig goed gedaan allemaal. Ja, mooi zo. Volgens mij is die net weer even naar je vader toe. Maar Leonie en de kinderen zijn boven, die hebben hier geslapen vannacht. Oh, is dat niet te druk? Nee, ik ben blij dat ze er zijn. Waar ligt papa eigenlijk? In de rouwkamer van het uitvaartcentrum. Jij zou ook even moeten gaan. Het is zo indrukwekkend. Nou, ik weet het nog niet. Hij ligt er zo vredig bij. Ik weet het nog niet. Frans is niet van de kist weg te slaan. Maar ik ben Frans niet. Ja, hallo. O, Elise. Wie ben jij? Ja. Ja, zo. Je oom, denk ik. Oh. Hoe moet het nou verder? We willen nog zoveel doen. Volgende week zouden we naar Egypte gaan. Manouk, zet ons door, we moeten hier weg. Schiet nou op. Die oom heeft ons door. Heeft hij de wc in zien gaan? Nee. Nou, dan komen we wel weg. Jezus, wat zie ik eruit. Hoe heeft Sven nou zoiets kunnen doen? Ik heb hem altijd vertrouwd. Zullen we nou gaan? Ik wil wel naar de sweatstudio. Kijk of die daar is.
Hallo, Jacob. Hoi. Hoe is het? Goed. Nou ja. Lang niet gezien. Nee. Gaat goed in Frankrijk? Ja. En werk je nog steeds op die boerderij? Die is van mij, die boerderij. Oh, maar het gaat goed? Ja, dat gaat goed. Je hebt Frans net gemist, die is even naar vader toe, maar zal zo wel terugkomen. Ga jij ook nog? Ja, dat weet ik nog niet. Ik denk het. Frans heeft het vaak over je. Hij mist je. Was dat Benjamin, dat jongetje? Ja. En hoe oud is hij nu? 5? Nee, 6. Jacob, waarom praten jullie nou niet eens een keer met elkaar? Jullie zijn toch broers? Gaan jullie me mee helpen met de puzzel? Nee, schat, ik ben even met oom Jacob aan het praten. Ja, maar kom, ik wil dat je nu komt. Nou, papa helpt je zo direct wel even. Nee, ja? Ik wil dat jij komt. Nou ja, goed. Kom. De auto staat er niet, hè? Zullen we even binnenkijken? Hé, hey, schiet een beetje op. Nou, ik ga brand op doorrijden. Nou, gaat het wel met jou? Nee. Hegener. Ja. Jazeker. Uw broer is er ook. Komt u maar. Ik ben er al aan gek geworden. Nee, kom op. Hey, doe dat ding weg, ik wil het niet hebben. Nee, doe maar even rustig. Maar ik wil het niet hebben. Nee, doe maar even gewoon. Doe dat ding weg, ik wil het niet hebben, ik wil er niet op. Hou op. Misschien ben je er later blij mee. Dus je hebt hem hier niet gezien? Nee, niet dat ik weet. Heb jij de baas gezien, Michel? Nou, schatje, hoort het. Heb je enig idee waar hij is? Ja, hoe moet ik dat nou weten? Is het mannetje weer stout geweest? Gewoon een pak op zijn billen geven? Liet hij het wel af. Kind, wat vindt hij lekker? Fredje, zie je nou niet dat dat meisje ongelukkig is? Nu het zegt. Ach, ik geloof dat ze gehuild heeft. Fredje? Hé, hey, hou eens op. Nou, als we je baasje zien, dan zullen we zeggen dat je hem zoekt. Ja, bedankt. Het komt altijd weer goed, hoor. Ach, man, hou je weg toch. Ksh. Ksh. Trudy, heb je Sven gezien? Ja, die was hier net. Hij moest iets van kantoor hebben. Leuke zus heb je trouwens. Zus? Leek sprekend op je. Ik heb helemaal geen zus. Oh, nou, ik ga even verder, hè. Ja, kom weer. De auto staat er niet, hè? Zullen we even binnenkijken? Hé, hey, schiet een beetje op. Nou, ik ga brand op doorrijden. Nou, gaat het wel met jou? Nee. Hegener. Ja. Jazeker. Uw broer is er ook. Komt u maar.
ben nu al aan gek geworden. Nee, kom op. Hey, doe dat ding weg. Ik wil het niet hebben. Nee, doe maar even rustig. Maar ik wil het niet hebben. Nee, doe maar even gewoon. Doe dat ding weg. Ik wil het niet hebben. Ik wil er niet op. Hou op. Misschien ben je er later blij mee. Nee, niet dat ik weet. Heb jij de baas gezien, Michel? Nou, schatje, hoort het. Heb je enig idee waar die is? Ja, hoe moet ik dat nou weten? Is het mannetje weer stout geweest? Gewoon een pak op zijn billen geven. Leert hij het wel af. Kind, wat vindt hij lekker? Fredje, zie je nou niet dat dat meisje ongelukkig is? Nu het zegt. Ach, ik geloof dat ze gehuild heeft. Fredje? Hé, hey, hou eens op. Nou, als we je baasje zien, dan zullen we zeggen dat je hem zoekt. Ja. Bedankt. Het komt altijd weer goed, hoor. Ach, man, hou je bek toch. Trudy. Heb je Sven gezien? Ja, die was hier net. Hij moest iets van kantoor hebben. Leuke zus heb je trouwens. Zus? Leek sprekend op je. Ik heb helemaal geen zus. Oh, nou, ik ga even verder, hè. Ja, kom weer. Blijf je wel. Klootzak, Sven! Klootzak! Sven! Zaterdagavond. Sandra Wouters en Manouk de Rijk hadden een afspraak voor een avondje stappen in Tilburg. Maar die avond begon slecht toen Manouk erachter kwam dat haar vriend Sven, eigenaar van een fitnessclub, daar vreemd ging. Zaterdagavond naar de Filistijnen. Wat er verder gebeurt ziet u in deze aflevering van 12 steden, 13 ongelukken. Waarin u bovendien kennis maakt met Frans en Jacob Hegener. De een is een succesvol zakenman in computers en de ander heeft een biologische boerderij in Frankrijk. Zit. Vroeg? Heb ik lang slapen. Zijn die jongens heen? Naar huis. Oh. Mogen wij nu ook naar huis? Nee, we gaan ontbijten. Oh. Waar staat de auto? Well, I woke up this morning. You were on my mind. I said... Dit is Radio 1. 7:54. U luistert naar Hier en Nu. We gaan voor de situatie op de Nederlandse wegen naar Driebergen. Ja, voor morgen wordt het dus behoorlijk druk. Het viel dus op de A1, Amersfoort Amsterdam. Moet je eens even kijken, joh. Wat een no-no's. Ik val zo meteen om, hè? Neem nu nog zo'n pilletje. Nee, ben je gek, joh. Dat kan er niet aan. Jezus, wat een nacht. Hé, heb jij dan nog gezoend met die Bert? Nee, hij wou wel. Wat een ellende. Ah, Leo is toch lachen. Kan je het zien? Hé, hey, zou ik hem toch even bellen? Nu. Nou, Sven, kijk of hij er is. Ah, nee, joh, gelul. Je blijft toch ook zo vaak weg zonder iets te zeggen? Tja, om door te zakken met vrienden. Om door te zakken met vrienden, ja. Ik hak die van Sven eraf. Net als die Amerikaanse, weet je, Loretta... Nee, Lorena Bobbitt. Oh, long live Lorena Bobbitt.
Zo, dames, een hele goede morgen. Wat mag het zijn? Koffie, thee? Doet u mij maar een kopje koffie. Doet u mij maar thee. En welk kamernummer kan ik noteren? 172. Kunt u noteren. Dat was het. U kunt nu gaan. Eikel. Het zijn allemaal eikels. Hoe moet het verder? Hoe moet ik nou verder? Hij was nog zo jong. Kan dat nou allemaal opeens? We zouden nog zoveel dingen doen. Volgende week zouden we naar Egypte gaan. Hoe moet ik nou verder? Hoe moet het nou? Ik weet het niet. Ik ben wel blij dat je er bent. Wat zie je eruit? Heb je de hele nacht doorgereden? Ben je moe? Nou, dat gaat wel. We waren bang dat we jij me niet konden bereiken. Je moet dat toch telefoon nemen. Het is zo'n gedoe. Het is onhandig. Zo'n telegram en dan die Franse PTT. Ik was zelfs bang dat je helemaal niet zou komen. Nou, maar hoe kan je daar nou denken? Natuurlijk kom ik. Ja, nou ja, ik weet niet. Hallo, dit zijn Sven. En Manouk. Wij zijn er even niet, maar u kunt na de piep een boodschap achterlaten. En? Antwoordapparaat. Zit hij nou nog steeds met dat wijf? We zijn net pas opgestaan. De hele boel staat een beetje op zijn kop. Als je broer niet was geweest, zou ik niet weten hoe ik gisteren overleefd zou hebben. Is Frans meteen gekomen? Vrijwel meteen, ja. Hij woont in de buurt, hè? Nou ja, dan zal alles wel geregeld zijn. Ja hoor, hij heeft het geweldig goed gedaan allemaal. Ja, mooi zo. Volgens mij is die net weer even naar je vader toe. Maar Leonie en de kinderen zijn boven, die hebben hier geslapen vannacht. Oh, is dat niet te druk? Nee, ik ben blij dat ze er zijn. Waar ligt papa eigenlijk? In de rouwkamer van het uitvaartcentrum. Jij zou ook even moeten gaan. Het is zo indrukwekkend. Ja, oh, hoe laat is het? Vroeg. Ik heb lang slapen. Zijn die jongens heen? Naar huis. Oh. Mogen wij nu ook naar huis? Nee, we gaan ontbijten. Oh, waar staat de auto? Well, I woke up this morning. You were on my mind. I said... Dit is Radio 1. 7:04, u luistert naar Hier en Nu. We gaan voor de situatie op de Nederlandse wegen naar Driebergen. Ja, goedemorgen. Het wordt intussen behoorlijk druk. Met files op de A1, Amersfoort Amsterdam. Moet je eens kijken, joh. Wat een no-no's. Ik val zo meteen om, hè. Neem nu nog zo'n pilletje. Nee, ben je gek, joh. Dat kan er niet aan. Jezus, wat een nacht. Hey, heb jij dan nog gezoend met die Bert? Nee, hij wou wel. Wat een ellende. Ah, Leo is toch lachen. Kan je het zien? Hey, zou ik hem toch even bellen? Nu. Nou, Sven, kijk of hij er is. Ah, nee, joh, gelul. Je blijft toch ook zo vaak weg zonder iets te zeggen? Ja, om door te zakken met vrienden. Om door te zakken met vrienden, ja. Ik hak die van Sven eraf. Net als die Amerikaanse, weet je, Loretta.
Nee, Lorena Bobbitt. Oh, long live Lorena Bobbitt. Zo, dames, een hele goede morgen. Wat mag het zijn? Koffie, thee? Doet u mij maar een kopje koffie. Doet u mij maar thee. En welk kamernummer kan ik noteren? 172. Kunt u noteren. Dat was het. U kunt nu gaan. Eikel. Het zijn allemaal eikels. Hoe moet het verder? Hoe moet ik nou verder? Hij was nog zo jong. Kan dat nou allemaal opeens? We zouden nog zoveel dingen...